flesje. Kom. Kom. 3 minuutjes tijd maar meer, hè. Kom. Mag je dat hebben, jong? Kom dan maar een keer langs hier filmen, hè, want anders ga je het niet zien. Maar ja, Hoe flink een Milootje kan drinken nu. Toon een keer hoe flink dat je kan drinken. Ja, zeg. Zie de keer hoe flink. Ja. Dat is flink een Milo. Ja. Ik vond het helemaal loop. Dat is funny. Dat dotje. Je moet dat even van boven filmen. Dat ik weet niet hoe dat is. wat dan? Zijn neusje en zo. Het gaat niet meer lukken zo. Maar jawel. Er is niet veel tijd over meer. Zo, het is bijna gedaan. Ik zie het. Zie je dat? Dat dat lampje hier begint te flikken. Waar? Ah ja. Dat kan ik niet zien. Nee.